Maar een hongerige magen hoek je Ljout dit weekend net te verlitten. Want bij de Oudehou binnen alle keer lekkere hapjes te krijgen. Gistermiddag is het culinaire evenement begonnen. Op de eerste dag hebben goed 2000 mensen haar smaakpapillen trakteerd op een lekkere hap uit de Ljouter keuken. Troch het mooie waar verwacht de organisatie dat het een succes wordt met een soort bezoekers. En dan te bedenken dat een proto horeca-ondernemers twijfelen om aan het evenement mee te doen. Wij hebben het gezien bij de organisatie dat het heel moeilijk was om de horeca over te halen om hier weer te gaan staan. Dat liep wat stroefjes in het begin. Er zijn altijd een aantal vaste deelnemers die altijd meedoen. Las Tapas, de Walrus, die zijn er altijd bij. Maar de laatste restaurants hebben zich op het laatste moment ook gemeld. En uiteindelijk staan we weer met net zoveel restaurants als vorig jaar. Voor de rest is het denk ik voor de horeca heel erg belangrijk dat je hier even goed scoort. Zodat je eventjes het visitekaartje afgeeft. Zodat mensen in het najaar bij hun komen in het restaurant. Waarom is het toch belangrijk dat jullie hier nou stenen? Ja, je moet hier altijd schaanlitten natuurlijk. Ik bedoel, je moet vooruit. Dus je moet even goed schaanlitten wat je kennen. En ja, hopen dat het de boel een beetje binnen krijgt in het hotel. De stierjusterioenen net al in wat warms op de menukaart, want er wiek een koude tractatie voor het publiek. Wim Hof, beter bekend als The Iceman, bezocht zo lang mogelijk in ijskoud wetter zijn adem in te houden. Maar is doel een nieuw wereldrecord te zetten. Oké jongens, de recordpoging is begonnen. In het zwembad. En dan komt die proesting boven. 3 minutes, 30 seconds. Oh, dit is Lennart, wat hebben we? 3:32. Die ijsman gaat voor 4 minuten. Dat slaagt het net. Maar er is een herkansing. De auteur Jack Egberts had een skof met Wim Hof traind en die werd 4 minuten en 9 seconden onder water te blijven. Een bijzondere, maar ook gevaarlijke prestatie. Het leek het op een even net goed te gaan met de Ljouter, maar gelukkig werd er uiteindelijk zoen de bak uit te stappen. En dus had Ljout nou het wereldrecord adem inhouden onder water.